In Bolzert kennen de riolen het wetter net aan. Huizen stroepen onder en kelders steen blank. Nou, we kregen een melding wateroverlast. Eerst de Hollandiastraat en ter plaatse bleek dat de hele straat vol water stond. We hebben daar met 2 eenheden ingezet op het wegpompen van het water. Waarvan één bij dit huis, nummer 26, daar liep de kelder helemaal vol water. Want er is behoorlijk water gevallen in korte tijd. Het was een hele fikse bui. In de keuken, in de hal en in de bijkeuken. Kun je er wat meer over vertellen? Wat is hier gebeurd? Dat heb ik niet meegemaakt, want ik werd opgebeld door mijn ouders. Dus ik was onderweg, maar het ging inderdaad wel heel snel. De riolering die kon het absoluut niet meer verwerken, terwijl de riolering wel vernieuwd is afgelopen jaar. Ja, het was heel erg hevig. Het hele plein stond, de hele straat stond gewoon blank, 30 centimeter water. Dus ja, ik hoop dat er nou actie ondernomen wordt, want dit is nou ik denk, de 3e keer in 2 maanden. Ja, en bij sommige buren loopt het gewoon naar binnen toe. En bij ons nou ja, net niet. Ja. Is het tot nu toe de eerste keer? Ja, dit was echt heel extreem. In Ljouwert slacht de weerjacht een gat in het dak van een wenhuis onder Diepenbrokstraat. Op de Jouwer komt het wetter door het dak van een supermerk. In Drachten stiet een motorzaak blank. En in Bolzert met de bronwacht een liftskacht in een seniorenflat leegpompen, nadat die onder wetter stierp. Op de Jouwer komt de bronwacht in actie om een beemtoeken op de dik op te redden. En het verkeer benamen op de A6 en A7 had ik last van het minnewaar. Het wetterskip had intussen alle gemalen, inclusief het hooglandgemaal in Starum, onzet om het wetter weer voor te krijgen.